Of gewoon weer een collectieve samenleving. Zullen we dat weer eens een beetje deze eeuw intrekken? Want dan hoeven we niet de rest van onze levens op die overheid te mopperen. Dan kunnen we weer gewoon lekker op onze buren mopperen. Gustav Bessems is columnist en redacteur bij de Volkskrant. En hij maakte voor die krant ook de podcast Stuurloos. Dat hebben jullie natuurlijk allemaal geluisterd. Waarin hij onderzoekt hoe Nederland beter bestuurd kan worden. Hij wordt nu ook heel vaak gevraagd als spreker in het praatcircuit, zoals hij dat noemt, om hierover te vertellen. En heeft dus het prachtige boek Stuurloos, wegwijzers voor een land op drift geschreven. Superkorte intro. Ik las dat je schreef: ik was zo verbaasd over alles wat er misging in de manier waarop we bestuurd worden, dat ik beter wilde begrijpen hoe dat komt. Waar was je nou precies zo verbaasd over toen je aan die podcast begon? Nou, dus de directe aanleiding was inderdaad de coronacrisis. Ik beschouwde mezelf eigenlijk al niet meer als heel naïef over allerlei dingen. Ik had ook een tijdje op het Binnenhof rondgelopen, journalist. En daar raak je veel naïviteit kwijt, voor zover ik daarmee was behept, überhaupt. Maar ik betrapte mezelf toch, kennelijk, dat ontdekte ik in die periode, op een soort, ik had een soort basisvertrouwen. Ik dacht toch, nee, maar als puntje bij paaltje komt, als het crisis is, dan weten toch ineens allerlei mensen waar ze moeten staan, waar ze moeten zitten, wat ze moeten doen, waar ze het moeten halen. Ja, en dat was helemaal niet zo. En er gebeurden gewoon allerlei dingen die ik niet begreep, of er werden mij ook dingen uitgelegd. En dan snapte ik de uitleg eigenlijk nog steeds niet. En toen dacht ik, hoe zit dit? Je doet een analyse in het boek op basis van die gesprekken die je gedaan hebt. En aan het einde, echt helemaal aan het einde, omdat je waarschijnlijk niet dacht, ik ga geen zelfhulpboek schrijven of zo voor het openbaar bestuur. Van deze 12 dingen moet je doen en dan komt alles goed. Maar eentje is bijvoorbeeld veranker en vier de rechtsstaat. En je wil zelfs een volksfeest voor de rechtsstaat. Dat is misschien wel leuk om vanavond toe te lichten. Nou ja, ik hou sowieso heel erg van volksfeesten. Ik vind Koningsdag ook de leukste dag van het jaar. Maar de symboliek staat mij minder aan. En er is wel iets vreemds aan de hand. En ook dit is overigens best typisch Nederlands. Want, en dat heeft ook met iets heel institutioneels te maken. Namelijk, wij kunnen niet met onze grondwet onder de arm naar de rechter stappen. En dat kan in een heleboel andere landen wel. Daardoor is dat dus niet iets wat wij zelf als burgers gebruiken. Maar we hebben dat aan het bestuur gegeven. Aan de politiek, aan die ambtenaren. We worden gered doordat er ook een Europees verdrag is. Daar kunnen we wel mee naar de rechter. Maar in de kern hebben wij gezegd, beste leiders, wilt u ons alstublieft behandelen volgens deze grondwettelijke waarden? Ja. Nou, dat is ten eerste een beetje slaafs en niet zo volwassen. Dat leidt er ook toe dat die grondwet een beetje een slapend bestaan leidt. Hè, tot heel recent, bij de formatie, zag je dat er ineens een flink debat over grondrechten kwam. Ja, dus dat is niet heel erg geïnternaliseerd voor heel veel mensen en is niet iets waarvan je van dag tot dag ervan bewust bent. Hoe extreem bijzonder, waardevol, kwetsbaar het is dat we in principe proberen om de samenleving volgens die waarden in te richten. En ik zou dat wat vinden om te vieren. We duiken zo meer in de analyse en de oplossingen en de handvaten met andere sprekers bij ook. Je eindigt dus inderdaad met die 12 aanbevelingspunten. Ik dacht, dat is niet heel journalistiek van je opgeschreven. Hè? Dat je pas helemaal aan het einde een keer eigenlijk de hoofdboodschap neerzet. In die zin lijkt het een beetje op een rapport, hè? Of van een evaluatiecommissie. En die belanden toch ergens zo op. Zo lees de rest niet hoor, mensen. De rest is page-turner. Ja, maar waarom ik dit zeg is, ik zie de frons al komen. wat hoop je dat het boek bereikt? Nou, ik heb het inderdaad. Kijk, die aanbevelingen zijn eerlijk gezegd ook een beetje semi-ironisch, omdat het zo niet werkt, omdat het zo niet zit. Ik heb eigenlijk het boek juist expres verhalend gemaakt. Waar het natuurlijk vaak een voor de hand liggende vorm is. Hè, zoveel stappen, zoveel aanbevelingen. Maar wat ik vlak voor die aanbevelingen schrijf, is het zijn eigenlijk betekenisloze zinnen. Die waarvan ik hoop dat ze betekenis hebben gekregen door wat mensen daarvoor hebben gelezen. Omdat als nou iets een kenmerk is van dat bestuur, is dat alles heel erg in elkaar haakt. En je moet aan de ene kant natuurlijk soms dingen isoleren om een stap verder te komen. Je moet bedenken, waar ga ik nu aan werken? Welk onderdeel? Waar ga ik iets in beweging brengen? Maar het is
Nou, Doreen Pessers zegt ergens, en zij zegt dat eigenlijk, rechtsfilosofen, zij zegt dat eigenlijk, ja, terwijl ze ervan geniet als het op haar lippen proeft, land besturen is het moeilijkste wat er is. He, dat hield zij ook altijd haar studenten voor. Ze zei van ja, je kan wel naar een of andere multinational gaan, maar dat is simpel, dat is makkelijk. Land besturen, dat is het hoogste wat je voor elkaar kunt krijgen. En zo ingewikkeld is het ook. En, natuurlijk moet ik het niet. Ik moet het wel goed uitleggen hoe het gaat, maar ik wil dit niet zo simplificeren dat het met een paar ingrepen gedaan is. Ja. De muur viel in het laatste jaar dat we ons herkenden in elkaar. De kikker en de ooievaar, de kikkerlepelaar. Zijn verstrengeld in elkaar, door de evenaar gelijk gemaakt. Gebonden in de vrijheid, verstomd in het kabaal. Ik droomde al om weg te gaan, ik liep meteen achteraan. Ik ben te laat. Van huis gegaan. Niemand ooit de weg kwijtraakt. Er is altijd wel een sterke arm die je uit de greppel haalt. Nu loopt ze langs de kade van het stadskanaal havenrand. Het licht weerspiegelt, het water lacht naar de overkant. Uit je verleden. Hier aan de overkant, hier waait het stof van de overledene. Albert-Jan, welkom, fijn dat je er bent. Kan jij een voorbeeld geven van zo'n huishouden wat in de problemen is gekomen, wat jullie dan helpen? Eentje. Ja, ik weet dat jullie honderden, duizenden mensen al geholpen hebben, maar kan je ons schetsen wat voor problemen dat zoal zijn? Ja, ik was toevallig nog bezig met een moeder van 4 kinderen die werkt op een of die woont in een studio. Op 4 hoog. En die studio die is 55 vierkante meter. En als het warm is, gaan die kinderen op de galerij spelen. En die zijn allemaal onder de 10 jaar oud. En daar wordt het onveilig van. En het lukt daar niet om die kinderen altijd binnen te houden. Want ze zijn nogal klein bij huis. En er zijn allemaal meldingen over geweest. En zij heeft zelf een oplossing bedacht. Want beneden in dat
complex is gewoon, staat een appartementje leeg met twee slaapkamers en een tuin. Daarachter zo, achter die flat. Maar wegens het passend toewijzen, zoals we dat noemen, van het coöperatiesysteem, kan zij daar niet in. Omdat dat flatje net iets te duur is voor haar inkomen. Maar ze krijgt nu wel opvoedondersteuning om haar te leren om haar kinderen binnen te houden. Ja. En dat is ongeveer 4 uur per week. Dat is ongeveer 75 euro per uur, zit ik nu te rekenen. 300 euro per week. 1200 euro per maand. Nou, kan je dat andere ding van huren? Ja. Ja, zou kunnen. Praten we zo over verder. Ik wil ook de andere sprekers introduceren. Willeke Slingerland, jurist, filosoof en lector Weerbare Democratie aan de Hogeschool Saxion. En jij bent gepromoveerd op wat je netwerkcorruptie noemt. En voordat mensen gaan denken aan zakken met geld en koffers en zo. Het gaat erom dat te veel mensen uit dezelfde gesloten netwerken vooral dat gezamenlijk netwerkbelang nastreven en daarmee eigenlijk de binding met de samenleving verliezen. En verder doe je als lector ook veel praktijkgericht onderzoek naar aanleiding van allerlei vragen die leven bij ministers, ministeries, gemeentes binnen en buitenland. Ja, welkom. Ik snap ook helemaal dat Gustav jou geïnterviewd heeft. Kan jij een voorbeeld geven van netwerkcorruptie en waarom is dat eigenlijk zo kwalijk? Nou, ik ben begonnen ooit met concrete corruptieschandalen te onderzoeken. En ik stuit al heel gauw op die voedingsbodem, het ecosysteem, de mensen ja, die zich tot elkaar verhouden, die eenzelfde kijk op de wereld hebben, eenzelfde taal spreken, elkaar heel erg mogen en vooral ja, een netwerkbelang delen. En dat kan cultuur zijn, dat kan sport zijn, dat kan het sociaal domein zijn. En toen dacht ik, ja, het is niet alleen die traditionele corruptie in de zin van omkoping. Ik zie eigenlijk dit fenomeen van netwerken in Nederland overal terugkomen. En ik ben gaan kijken in de pensioensector. Ik ben gaan kijken naar de recente parlementaire onderzoeken. En ook daar zag ik dat eigenlijk alle instituties in Nederland gewoon last hebben dat ze hun rol niet meer waar kunnen maken, niet meer onafhankelijk zijn en dat de checks en balances of de macht en tegenmacht, hoe je wil, onder druk komt te staan, omdat we in die netwerken georganiseerd zijn. Maar wat die netwerken zo ingewikkeld maakt, is dat je heel vaak de rechtvaardiging ziet van ja, het gaat niet om zelfverrijking, ik doe het voor het goede, hè, voor de economie, de werkgelegenheid. Maar wat men niet doorheeft, is dat je eigenlijk alleen maar dezelfde mensen ontmoet en je niet meer in die haarvaat van de samenleving zit. En, ja. Ja, dus ik zie dat, en eigenlijk durf ik wel te zeggen in alle sectoren. Wij werken veel lokaal als hogeschool. Ik zie het zeker in gemeenteland, maar waterschappen zie ik ook in toenemende mate. Alleen, we praten over checks en balances, macht en tegenmacht, altijd op organisatieniveau of organen. Ja, en netwerken gaan over de grenzen van organen en organisaties heen. En daar hebben we niets over. Ja, maar het kan ook zomaar zijn dat ik ook onderdeel ben van het probleem. Dat zijn, ja, dat hier mensen in de zaal zitten die gewoon helemaal niet door hebben. Ik, shit, ik zit ook in zo'n netwerk. Als het goed is, zitten we allemaal in netwerken. Want ja, netwerken zijn superbelangrijk. Hè? Dus ik heb ook absoluut geen weerstand tegen netwerken. Alleen wat ik zie is een land wat stuurloos is. Omdat we onvoldoende het hebben als we het hebben over goed bestuur of compliance. Dat de netwerken wel de context zijn waarin ons normen en waardekader ontstaat. En misschien moet je compliance even. Nou ja, compliance vanuit de private sector. Hè, dus wat zijn de regels? Ja. Nou, de regels rondom witwassen of de regels hoe je omgaat met maatschappelijk verantwoord ondernemen. Dat zijn eigenlijk, we doen alsof dat gescheiden werelden zijn. En die netwerken, daar zitten de publieke en de private sector in. Dat zijn de bedrijven en dat zijn de politici. En als ik kijk bijvoorbeeld, een concreet voorbeeld naar onze huidige politieke partijen, zowel landelijk als lokaal, hebben wij ook onderzoek gedaan van hoe kom je nou tot zo'n kandidatenlijst? Want ook ik maak me zorgen van wie wil dat nog doen, hè? Politieke ambtswerk, lokaal of landelijk. En dan zie je vooral dat netwerken nog steeds als kans worden betiteld. Van, heb jij een goed netwerk? Hebben we een kandidatenlijst met zoveel mogelijk diverse netwerken dan electoraal gewin? Ja. Maar niemand heeft het over hoe ongelooflijk ingewikkeld het is om in die politieke constellatie je hoofd boven water te houden, het goede te blijven zien. Ik wil ook nog voorstellen, ja, we hebben hem al in actie gezien als muzikant, maar hij is ook historicus en schrijver, Ewout Kieft. In 2022 verscheen van jouw hand Vechten voor Democratie. En we waarschuwen eigenlijk heel vaak voor ondemocratische vijanden. Hè? Maar daardoor verhullen we eigenlijk de zwakke plekken van de democratie zelf. Want zeg jij, democratische politici hebben zelf de democratische rechtsstaat uitgehold en daardoor ook het wantrouwen van de bevolking laten groeien. Hoe doen ze dat, die democratische politici? Die rechtsstaat uithollen van binnenuit?
Nou ja, ik heb de afgelopen jaren heel vaak tierend voor mijn laptop dan, want tv is het meestal niet, gezeten en weer een debat gezien of een bezoek van een minister aan een talkshow. Als het ging om natuurlijk toeslagenaffaire of corona de hele tijd verantwoordelijkheden eigenlijk ontlopen. Het doorschuiven. Vooral Mark Rutte was daar gewoon zo ontzettend goed in. Dat je er inderdaad moedeloos van ging worden. Maar de essentie daarvan was ook dat het heel erg gericht was met een taal die heel erg suggereerde, wij staan boven eigenlijk de getuigenispolitiek. We staan boven de waardepolitiek. Wij lossen dit op, heel technocratisch. En ondertussen de kritiek van bijvoorbeeld de rechtsstaat wordt hier geschonden. Grondrechten worden hier geschonden. Echt een beetje overrulen door van we moeten dit gewoon even oplossen. En heel veel van die fundamentele democratische debatten, die werden niet gevoerd door de grootste partijen, de bestuurspartijen. Omdat we die democratie eigenlijk, die is er gewoon. Het gaat er goed in Nederland, daar hoeven we niet heel fundamenteel over na te denken. Zijn we een beetje lui geworden? Het zijn sowieso moeilijke debatten. Als je historisch kijkt, zijn er ook gewoon maar een paar momenten waarop er in de Tweede Kamer met een beroep op de rechtsstaat, rechtsstatelijkheid, daar overtuigend gedebatteerd wordt. Of überhaupt in die termen wordt gesproken. Maar het is eigenlijk helemaal niet gewoonte in Nederland dat er in termen van de rechtsstaat wordt gesproken. Tegenwoordig komt nu, echt door die formatie komt af en toe het woord wel langs. Ja. Maar nog steeds op een hele vreemde manier eigenlijk. Hè? Dus je ziet nu bijvoorbeeld dat het een soort het is een soort buitengrens waar rekening mee moet worden gehouden in die formatie. Dick Schoof, die is ook al voor de rechtsstaat. Dat vindt onzicht belangrijk, weet je wel? Een beetje in die termen alsof het een klein meningsverschil over een belastingmaatregel is of elk ander beleidsvoornemen. Ja, ja. Albert-Jan, ik wilde naar jou, want je hebt natuurlijk door dat instituut, door al die mensen te helpen, heb je lessen geleerd over hoe kan dat beter? Hè? Hoe zou je door dat systeem een beetje aan te passen of met die regels slim om te gaan, de situatie voor heel veel burgers te verbeteren? Dus ik was benieuwd, wat heb je geleerd over hoe we dat openbaar bestuur kunnen verbeteren? Het is een hele interessante titel van dit boek. Hè? Dus het gaat het over sturen, besturen, openbaar besturen. Besturen is indirecter dan sturen. Hè? Dus het openbaar bestuur stuurt vaak indirect op scholen, ziekenhuizen, politie. Dus daar zit al een. De macroles die ik denk ik geleerd heb is dat. Een van de redenen is dat wij dit gesprek nu met elkaar hebben en dat zo'n toeslagenschandaal zo aanslaat, is dat in andere landen, Frankrijk als voorbeeld, is het al veel langer zo dat er een individu is en een staat. Er zat niet zoveel tussen. Parijs is supergroot. En de samenleving heel geïndividualiseerd. In Nederland zat daar traditioneel altijd het middenveld tussen. Dus je zou kunnen zeggen dat wij altijd onszelf bestuurd hebben in verschillende verenigingen, zuilen. Het heeft een beetje een spruitjeslucht gekregen, dat weet ik allemaal wel. Maar het zat ook veel waarde in. En die overheid is altijd relatief klein geweest in Nederland. En een van de redenen dat wij niet zo actief met die wet en die grondwet en zo bezig waren, omdat we in de samenleving dingen zelf deden. Nou, vanaf de Tweede Wereldoorlog is dat ontzettend veranderd. Dus die overheid is eigenlijk dat publieke domein ontzettend gaan monopoliseren. En dan moet je je voorstellen dat wij, waar we vroeger de zorg, het onderwijs, de wijken, dat we dat allemaal in buurtverenigingen met elkaar deden. Daar geven we nu 230 miljard euro in de verzorgingsstaat uit aan inkomen en zorg. En dat gaat allemaal vinden individuele voorzieningen. Dus moet je goed tot je laten doordringen dat alles wat die verzorgingsstaat doet, werkt individualisering in de hand. Mm-hmm. Dus je hebt overal een individuele indicatie voor nodig. Voor je uitkering, voor je zorgverzekering, voor je WMO-pakket, voor je persoonsgebonden budget, voor je studiefinanciering. Het draait om jou en het draait niet om
ons. Dat is wat die Nederlandse staat vanaf de Tweede Wereldoorlog gedaan heeft, en vanaf de jaren 80 en vanaf de jaren 90 met TEC erbij nog een keer. Waar zijn die collectieven gebleven? Waar is die samenleving gebleven? Dus we hebben nu het individu en de staat. Mm-hmm. En wat komt daar nu weer in op? De community, de gemeenschap. We moeten het weer samen gaan doen. Dus we kunnen nog heel lang naar die overheid wijzen. U stuurt ons niet meer goed aan. Ja, maar jij zegt... De Nederlandse traditie is, wij gaan onszelf weer sturen. Nou is dus het interessante dat dat staatsapparaat verrekte ingewikkeld om kan gaan met mensen die zichzelf weer willen besturen en die het weer samen willen gaan doen. Want die ziet alleen maar individuutjes. Ja. En die kan bijna niet het collectief zien. En ik denk dat, hè, laten we zeggen, 19e eeuw rechtsstaat, 20e eeuw verzorgingsstaat. Dus wij mogen ook een nieuwe staat uitvinden in deze eeuw, vind ik. Hè? Dus laten we daar dan noemen hem. Nou, ik zou zeggen een soort menselijke staat. Of gewoon weer een collectieve samenleving. Zullen we dat weer eens een beetje deze eeuw intrekken? Want dan hoeven we niet de rest van onze levens op die overheid te mopperen. Dan kunnen we weer gewoon lekker op onze buren mopperen. En dan kun je het lekker zelf en samen oplossen. Ik denk dat dat weer een beetje meer in balans mag komen. En dat mijn belangrijkste les is eigenlijk. Mooie les. Ik herken natuurlijk heel erg wat er gezegd wordt. Dat hele idee van do-democratie of maatschappelijke democratie, die beweging van onderop, de collectieven weer aan zet. Ik moet even wel een kanttekening mee plaatsen dat wat wij zien in het praktijkgericht onderzoek is dat op allerlei plekken nu hele mooie initiatieven zijn. Hè? Dus nou ja, heel erg de coöperatie, maar ook de burgerberaden. Ik krijg ook wel veel van ambtenaren, bestuurders door. Van, ja, we hebben dan avonden georganiseerd, we hebben het goed voorbereid, hè? Eva Rovers erbij, noem maar op. En tegelijkertijd is het soms wat ongemakkelijk, want die ideeën komen op een heel andersoortige manier tot nou, hè, die laagde beleid die daar beleidsmakers die daarmee aan de slag moeten. Dus het is echt wel een kwestie van een lange adem voordat ook de status quo aan nou ja, de top, de beleidsmakers, de politici, veranderd is. Hè. Je kunt die van onderopbeweging alleen maar echt effectief realiseren als je ook de status quo bovenaan openbreekt. Er moet echt een onbevangen houding ontstaan. En wat ik nu zie is dat ze vaak zeggen, ja, het komt op een andere taal. Ja, en we hebben al hele goede scenario's van nou ja, de usual suspects met wie we vaker plannen maken. Hè, zeker in bouwprojecten bijvoorbeeld. Dus het is nog niet een gelopen race wat dat betreft. Het is natuurlijk geen echte goede inspraak als je burgers ook uitnodigt, als het ook al rond is bijvoorbeeld. Hè? En, ja, maar het is vaak informeel rond. Het is niet dat alles al echt op de plank ligt, maar er is al zo'n fijne samenwerking met een aantal betrokken aannemers, bouwbedrijven, projectontwikkelaars. En nu gaat een buurt meedenken, bij wijze van spreken. Ja. En die hebben dat lang niet allemaal dezelfde PR, dezelfde juridische informatie. Dus dat helemaal goed verwachtingmanagement en ook goed toerusten, maar ook aan de kant van ambtelijk bestuurlijk zorgen dat je echt onbevangen naar zo'n idee kijkt, naar die opbrengsten, dat is een ingewikkelde. Wat hebben we nodig om die democratie te versterken? Ik denk dat, dat er ook een democratische cultuur onder moet liggen. We kunnen denk ik heel veel institutioneel veranderen, maar er zal ook een soort basisbesef moeten bestaan. En ik vertaal dat vaak we hebben te lang aan confrontatie-mijdend gedrag geleid. En ik denk dat er weer wat meer liefde voor waardevolle confrontaties moet en kan zijn. Waardoor er heel veel angel uit de polariserende discussies. We zijn minder gepolariseerd dan de politiek ons doet lijken. En als je vanuit de samenleving daar ook tegenwicht aan wil gaan bieden, dan denk ik dat ook een kracht kan zijn. En ook dat is ongelooflijk lastig te organiseren, maar ook op individueel vlak. Ik denk dat iedereen wel eens een gesprek wat, oh god, komt een tegenspraak, hè? Ja, die oom die meid voor, even. Ja, precies, die racistische oom, daar heb ik helemaal geen zin in om dat gesprek aan te gaan. En ik denk dat we elke week of elke maand, hangt van je energie en tijd af, maar toch eens bij jezelf moet denken van, doe het toch maar. Ik denk wel dat dat helpt. Dat dat iets van de textuur weer terug kan brengen. En ook omdat er een misverstand soms bestaat dat als je zo'n gesprek aangaat, er is geen oplossing gekomen. Die komt er ook bijna nooit. Maar alleen door het te doen. En door het bespreekbaar te maken. Door het conflict dus gewoon open. Ja, we zijn het hier heel erg over oneens. En we zijn toch nog oké.
En vinden we dat moeilijk? Omdat dat... Het is, ik denk, het is iets tegennatuurlijks. Hè? We omringen ons het liefde mensen die ons bevestigen in onze oordelen en die we aardig vinden. Dus actief op zoek naar de luizende pels. Dat is ongelooflijk ingewikkeld. En je ziet dat ook, hè, binnen organisaties, dat ze zeggen, ja, soms je zou die medezeggenschap toch niet willen hebben. Wij zien als kennisinstellingen natuurlijk de weerstand tegen de onafhankelijke universiteitsbladen. Want ja, die... Hè? Dus het idee dat je af en toe een gezonde, nou, die schurende verschillen, hè, dat je dankzij die inhoudelijke strijd op de bal je samen beter wordt, dat is wel iets wat we echt moeten gaan oefenen met elkaar. Ja, want het wordt ook heel snel van, nou, dan bied je een podium en dan ga je het dus normaliseren en zo. Ja. En daardoor wordt het ook alweer heel snel en makkelijk opzij geschoven. Nou, ik zie juist ook uit angst voor de polarisatie dat we nu een soort altijd met elkaar eens moeten zijn. En dat is volgens mij de dood in de pot van de democratie. Ja, dat denk ik. Ja, misschien is het ook wat te politiek en te abstract en te vrijblijvend geworden, hè, dat politieke gesprek. Dus het interessante is als jij, misschien toch dat voorbeeld dat Gustav... We gingen in gesprek met een aantal moeders met een bijstandsuitkering. En het cliché is natuurlijk, die willen niet werken en die zijn lui en noem het allemaal op. En die moeders zeiden, ja, wij willen wel werken, maar we zijn bij de gemeente geweest, maar we zijn ontheven uit onze sollicitatieplicht, omdat we kleine kinderen hebben. Maar we hebben gezegd, we willen helemaal niet ontheven worden uit onze sollicitatieplicht, we willen graag werken. Maar dan heeft de gemeente gezegd, dat kan niet, want er is een wachtlijst bij de kinderopvang. Moet je even goed tot je oor laten dringen. Dus wij zijn met hun gaan rekenen. Er zijn 300 moeders. Die hebben samen 800 kinderen. En je hebt 200 FTE nodig om 800 kinderen op te vangen. En ze werken niet allemaal 40 uur per week. Dus met 300 moeders kun je die 800 kinderen opvangen. Dan heb je dus een zelfgeorganiseerde kinderopvang. Ja. Maar niet in Nederland. Maar niet in Nederland. Want? Ja. Waarom willen ze met kinderen werken? Kunnen ze dat wel? Wat is de kwaliteit? Wat voor locatie gaan ze dat doen? Heeft de brandweer er al naar gekeken? Zijn ze wel goed opgeleid? Wat gebeurt er als er wat misgaat? Kunnen ze wel met twee mensen op de groep? Waarop zij zeggen, maar we konden toch wel uit onze participatiewetplicht ontheven worden om op kinderen te passen. Maar als we echt op ze willen passen, dan kan het niet. Nou, wat is nou interessant? Kwalitatief kun je hier van alles aan vinden. Maar dit is pure democratie. Want zij moeten samen bepalen hoe ze dit gaan doen. En de een wil 's middags en de ander wil tot 7 uur... en de ander wil om 7 uur beginnen. Dus zij moeten gezamenlijk probleem oplossen. Dat is de kern van democratie. Dus door samen een probleem op te lossen, moeten ze over hun eigen belang heen stappen. En ontstaat er daar heel lokaal iets van een collectief belang. Maar omdat die overheid dat allemaal gemonopoliseerd is, leren wij in de praktijk niet meer wat het is om gezamenlijke problemen gezamenlijk op te lossen. Dat is de crisis van deze tijd. Dus het enige wat wij kunnen doen is onmachtig als individuen naar die overheid wijzen. En dat is een neerwaartse spiraal. En dan ben ik toch negatief geworden, Gustav. Oh, ja, jammer. Nou, er wordt toch voor je geapplaudisseerd. Dus het zal wel herkenbaar zijn. Gustav, ja, dit klinkt niet als een aanbeveling voor hoe nu verder. Nee, ik eindig zelf niet met een neerwaartse spiraal, dat is waar. Ik zat nog eventjes te denken over waarom gedraagt die overheid zich dan zo? Want zo klinkt het niet logisch, zoals jij dat vertelt. Terwijl natuurlijk weinig inderdaad mensen naar hun werk gaan met de gedachte, hoe zullen we vandaag weer eens een initiatief van die moeders vermorzelen? Ja. Dus men gaat er juist naartoe met plannen, met oplossingen. En dit is, met name bijvoorbeeld ook iets wat ik mijn eigen beroepsgroep wel aanreken. Het is ook wel breder. Hè? Het is ook inderdaad hoe burgers kijken naar bestuurders, naar politici en naar die overheid. Jullie moeten mijn problemen oplossen. Wij zijn de hele tijd een soort ontevreden klanten die boos aan de balie staan dat we het nog steeds niet hebben wat we willen hebben. En tegelijkertijd nemen onze verwachtingen maar niet af. Dat is eigenlijk ook heel vreemd. Hè? Ze treedt geen leereffect op. Dus elke keer weer teleurgesteld en toch weer alles eisen. Dus dat is breder. En dat zit ook erg in de media en wat wij doen. Want dat is ook bijvoorbeeld hoe wij politici benaderen. Wordt u nou eens concreet? Hoe gaat u dit oplossen? Wat dan precies? Dat zijn hele perverse prikkels voor die mensen die op die politieke posten komen. Want die gaan inderdaad zich verplicht voelen om met plannetjes te scoren. Maar als jij inderdaad niet daar bent geweest, die mensen hebt gesproken, de praktijkervaring al hebt gehoord, deskundige adviezen hebt ingewonnen, alle opties hebt overwogen, de geschiedenis hebt gezien van wat er al eerder is geprobeerd, en dat is onmogelijk om dat met alles te hebben gedaan,
dan is het dus met aan zekerheid grenzende waarschijnlijkheid een slecht plannetje wat je hebt. Maar dat wordt eruit getrokken, want dat is waar je dat is op scoort. Ja, dat is nu ook zo'n heel akkoord bestaat nu. En ik denk dat dit echt in extremere vorm ook nog dan in vorige coalitieakkoorden. Dit bestaat uit dit soort beloftes. Je kunt het ze bijna niet kwalijk nemen, want we hebben het tegelijkertijd van ze geëist. Dankjewel Ewout Kieft, Willeke Slingeland, Albert-Jan Kruijter en natuurlijk Gustaf Bessems. Lees Stuurloos, lees Grondwet. In die volgorde, toch? Dankjewel.